Goedenavond allemaal. Mijn naam is Victor Stout. En op 12 november 1999 ben ik voor een trein gesprongen. Ik wilde zelfmoord plegen en als gevolg daarvan zit ik nu in een rolstoel zonder benen. Springen, overigens, is niet het echte woord. Het is meer dat ik me voorover heb laten vallen. Ik stond aan de rand van het perron, heb me voorover laten vallen, net voordat een intercity aankwam. Toen ik weer bijkwam in het ziekenhuis, was het mijn moeder die tegen mij zei dat de trein over mijn benen was heen gereden. En dat als gevolg daarvan mijn beide benen nu weg waren. Kort na dat moment kreeg ik als eerste last van fantoompijnen. Dat zijn dus pijnen in de delen van je benen, in mijn voeten, die ik niet meer heb. En dat zijn pijnen die aanhouden tot op de dag van vandaag. Het beste kan ik ze omschrijven als dat ik het gevoel heb dat ik schoenen draag die 2 maten te klein zijn. En dat heb ik dus dan 24 uur per dag. Nu is natuurlijk de vraag, waarom laat iemand zich in vredesnaam voor een trein vallen? En hoe kan het eigenlijk zijn dat ik nu, zoveel jaar later, hier zit en in de ogen van sommigen vrij monter zit te praten, of misschien zelfs lach, terwijl ik toch lijd ook aan chronische pijn. Het blijkt dus te kunnen en natuurlijk is het ook zo dat niet alles altijd lijkt zoals het is. Over lachen gesproken, als jongetje lachte ik op de lagere school eigenlijk helemaal niet. Het was een juffrouw die ooit eens vroeg aan mijn moeder van, kan Victor eigenlijk wel lachen? Buiten schooltijd lachte ik wel, maar in de klas was ik altijd uiterst geconcentreerd en serieus. Ja, misschien wilde ik gewoon goede cijfers halen, of misschien was het een faalangst. Een angst die mij als het ware verbood om mij te ontspannen, om te kunnen lachen. Of misschien was het begin van een depressie, een probleem wat in een later stadium van mijn leven zich verder heeft ontwikkeld. In de puberteit, de tijd die volgde direct na de lagere school, begon het probleem dat ik niet meer uit mijn woorden kon komen. En echt zo erg stotterde dat ik absoluut niets meer kon zeggen. Dat is nu misschien een beetje moeilijk voor te stellen, maar dat was toen een heel groot probleem. En het is niet alleen een probleem, het is ook een gevoel van onmacht wat je overvalt. Want waarom kan je niet meer praten? En wat kun je daaraan doen? Het zijn vragen die onbeantwoord bleven. En op dat moment leek alleen het opzoeken van duisternis een oplossing, een rust te geven. Zo kwam het voor dat ik lange tijd opgetrokken met mijn beide benen en mijn hoofd tussen mijn benen bovenaan de trap zat in het ouderlijk huis, omdat het het enige moment was dat ik rust kon vinden. Nu is het zo dat ik weet dat ik toen een borderline persoonlijkheidsstoornis heb ontwikkeld. Heel simpel uitgelegd, in de ontwikkeling van mijn persoonlijkheid is iets fout gegaan, waardoor een deel van de zogenaamde software in mijn hoofd niet goed functioneert. En één symptoom daarvan is een zogenaamd extreem minderwaardigheidscomplex. In mijn geval uitte zich dat aanvankelijk door faalangst en later door stotteren, angst en paniekaanvallen. Alles bij elkaar natuurlijk niet zo'n vreselijk leuk verhaal. Ik geef een voorbeeld. Als iemand in de supermarkt mij bijvoorbeeld aansprak, dan bedacht ik mij als allereerste van, hoe kan ik hier zo snel mogelijk wegkomen? En als ik niet snel een uitweg vond, dan brak echt binnen enkele seconden het zweet mij uit. En het was niet alleen dat ik enigszins transpireerde, maar het water liep werkelijk in stralen over mijn hoofd, straaltjes over mijn hoofd en later in stralen over de rest van mijn lichaam. En hetzelfde gebeurde bijvoorbeeld als ik bij de kapper zat. Ik kon mijn haar niet laten knippen, ik kon niet rustig blijven zitten. En nou, dat probleem heeft zich vanzelf opgelost, maar dingen als naar een restaurant gaan of naar een bioscoop en dan die constante dreiging te voelen van de angst, die in principe elk moment kan exploderen, waardoor je het zo warm krijgt dat op een gegeven moment zelfs iemand vraagt of ze een dokter moeten laten komen. Je voelt je radeloos, omdat je niet weet waarvoor je nu eigenlijk bang bent. En machteloos, omdat je niet weet wat je eraan kunt doen. Mijn angst ervoer ik op dat moment, zag ik als dat moment als een zogenaamde onzichtbare vijand. Die maakte dat ik eigenlijk niet anders kon dan opstaan en weglopen. En dan ook nog juist op die momenten dat er iets leuks of iets aangenaams gebeurde. En on top of that krijg je dan ook nog de angst voor de angst. Nog een gevolg, een symptoom van een persoonlijkheidsstoornis is, ik kon mij niet hechten, niet binden. Wat zich uit dat op het moment dat ik dacht dat iemand mij aardig vond, of leuk, of aantrekkelijk zelfs, dan bereidde ik me als het ware eigenlijk al direct voor op het moment dat ik alleen zou worden gelaten of in de steek zou worden gelaten. En ik begreep ergens dat dat idee niet klopte,
Maar anders gezegd, ik snapte ook wel dat ik geen reden had om aan te nemen dat ik in de steek zou worden gelaten. Maar het voelde wel zo. En mijn lichaam gedroeg zich ook dienovereenkomstig. Door een angstaanval met hevig transpireren en de neiging om op te staan en weg te lopen is het gevolg. Je voelt je natuurlijk niet alleen vreselijk alleen, maar ook diep ongelukkig. En ik wilde de strijd tegen die zogenaamde onzichtbare vijand ook niet zomaar opgeven. Ik was namelijk van overtuigd dat ik mij zo slecht en zo ongelukkig voelde, juist door die angst en die paniekaanvallen. En pas jaren nadat ik heb geprobeerd een einde aan mijn leven te maken, heeft een huisarts mij duidelijk kunnen maken dat het eigenlijk precies andersom is. Een soort kip-en-het-ei situatie. Die aanvallen waren juist het gevolg van een depressie die in mij zat. En die depressie kwam niet door de aanvallen, maar de aanvallen waren het gevolg van een depressie. En een depressiviteit overigens, waarvan ik jarenlang heb gezegd van, nou, ik ben toch niet depressief, want depressieve mensen, dat zijn mensen die de hele dag in bed liggen of niks doen of zich helemaal klam drinken. Maar ik was niet zo, want ik heb juist geprobeerd in al die jaren na de datum waarop ik besloot om een einde aan mijn leven te maken, om toch te vechten tegen die onzichtbare vijand. Door fit te blijven, gezond te blijven, veel te sporten, zwemmen, hardlopen. En vooral niet opgeven. En hoe dicht de mist op sommige momenten om me heen ook leek te zijn. Ik maakte me als het ware sterk. En ik bleef altijd hopen dat die mist zou optrekken. En ik bleef hopen op een volgende fase in mijn leven waarin alles beter zou worden. Maar goed, de mist wordt op een gegeven moment alleen maar dikker. En ik denk dat je kan zeggen dat ik op die bewuste dag, de 12e november 1999... wist dat er nooit genoeg kilometers zouden zijn om te lopen en nooit genoeg baantjes om te zwemmen. En nooit genoeg om mijn onzichtbare vijand te kunnen verslaan. Goed, nu zit ik hier en mijn verhaal is zeker niet uniek. Er zijn mensen die lijden aan dezelfde symptomen en die zullen ogenblikkelijk begrijpen waar ik het over heb. Maar er zullen ook mensen zijn die er minder of geen ervaring mee hebben. Of minder ervaring hebben met een depressie of nog nooit van borderline hebben gehoord. En zich moeilijker kunnen verplaatsen in een situatie als de mijne. Voor mij kwam eigenlijk de grote omslag toen ik op aanraden van een huisarts in 2005 een antidepressivum kreeg. En nu hoor je daar wel eens hele mooie verhalen over, maar voor mij was het echt voor de eerste keer dat ik 14 dagen ongeveer nadat ik was begonnen wakker werd, zonder verkramping, zonder de vraag hoe ik op diezelfde dag eventueel nog een einde aan mijn leven zou kunnen maken. En in plaats daarvan kon ik me verheugen op het gaan zetten van koffie om eruit te komen, op de smaak van aardbeien. Kortom, ik kon eigenlijk weer glimlachen en de dingen doen die het leven naar aardbeien doen smaken. En ja, ik wilde eigenlijk ook wel weer verder, stap voor stap, voorzichtig weer verder. Het is natuurlijk zo dat helaas niet iedereen op tijd een adequate oplossing vindt voor zijn of haar depressie, wat de oorzaak van die depressie ook mag zijn. En ik ontvang regelmatig mails van mensen die een partner, een vriend of een kind hebben verloren door zelfmoord. Vragen die ze hebben. En één vraag is eigenlijk altijd dezelfde. Hoe heeft mijn partner zijn laatste dagen beleefd? Waarom heeft mijn vriend niet over depressies verteld? En wat heeft mijn kind gedacht kort voordat hij een einde aan zijn leven heeft gemaakt? En of ik daar alsjeblieft een antwoord op kan geven. Het is eigenlijk dan net alsof ik met die partner, met die vriend en met het kind aan boord heb gezeten van een vliegtuig wat is neergestort. En op de een of andere manier ben ik als enige overlevende kom ik eruit. En nu wil iedereen weten hoe het was op dat laatste moment, in die laatste minuten, in die laatste seconde. Deed het pijn of was ik bang of juist niet? Voor mij persoonlijk geldt dat ik niet bang was. Ik bedoel, ik was niet bang voor de dood of voor de pijn, waarvan ik natuurlijk wel hoopte dat de pijn kort zou duren. En het deed pijn, het deed enorm veel pijn. Maar de pijn hield op en maakte plaats voor een warm gevoel. Het was alsof 10 paar armen mij tegelijkertijd omhelsden. En ik dacht toen op dat moment, oké, ik ga nu dood alsnog en het is over. Godzijdank, het is voorbij. En nu, 13 jaar later, zit ik hier. En ik kan geen eenduidig antwoord geven op al die vragen die mij worden gesteld. Net zo min als ik kan praten voor de personen die zich in de afgelopen minuten, de tijd dat ik hier nu heb gesproken, van het leven hebben beroofd. Ik vind nu ook wel dat de beslissing toen om die dag een einde aan mijn leven te maken een foute beslissing was. En ik ga verder, ik wil verder, ondanks de borderline persoonlijkheidsstoornisproblemen die nog altijd bestaan. Maar een van de zwaarste problemen, de depressie,
is verholpen. En als gevolg daarvan kan ik nu over de rest van de problemen heen kijken, in plaats van dat die problemen op mij drukken. In Nederland pleegden vorig jaar 1647 mensen zelfmoord. Dat is gemiddeld meer dan 4 personen per dag. En het aantal niet succesvolle zelfmoordpogingen is natuurlijk nog veel groter. Om nog maar te zwijgen over het aantal mensen wat indirect wordt getroffen. Familie, vrienden, kennissen en natuurlijk de machinisten van treinen. En ik denk dat het belangrijk is om erover te praten, er niet over te zwijgen, maar erover te spreken. Zelfmoord wordt veel vooraf gegaan door een depressie, door problemen waaronder iemand gebukt kan gaan en die aan de buitenkant vaak niet zichtbaar zijn. Zichtbaar op de foto's die we van onszelf plaatsen op Facebook of Twitter. En foto's waar we staan zonder gebreken. Kleine gebreken kunnen nog worden weggefotoshopt. Maar we lachen altijd. En waarom lachen we eigenlijk altijd op die foto's? Ook juist op de momenten dat het ons misschien wel heel erg slecht kan gaan. Goed, ik zit nu hier en door mijn verhaal te vertellen wil ik de thema's depressie en zelfmoord als het ware op tafel leggen in de hoop dat er over gesproken kan worden. En ja, wie weet is er nu iemand die kijkt en die zich herkent in dit verhaal en zegt van, daar ga ik iets aan doen, daar kan ik iets mee doen en dan heb ik mijn doel bereikt. Dat wilde ik graag aangeven. Ja, ik zit nu hier, dus ik zou zeggen, laten we van de gelegenheid gebruik maken om een vraag te stellen. En ik zal proberen zo goed en zo eerlijk mogelijk te antwoorden. Hallo. Ik ben docent op een school. Ja. En ik had laatst een leerling bij me. En die vertelde dat hij een vriend had die met zelfmoordplannen rondliep. En ik vroeg me eigenlijk af, hoe kan ik deze jongen eigenlijk het beste helpen met zijn vriend? Dat is een vraag die ik zeker wil en ook ga beantwoorden. Vooraf wil ik natuurlijk wel zeggen dat ik ben geen psycholoog en geen psychiater en geen arts. En ik kan eigenlijk alleen maar vanuit mijn eigen ervaring praten. En ik kan wel zeggen dat in de tijd voor de 12 november 1999... ik het erg op prijs zou hebben gesteld als iemand mijn voornemen om van het leven afscheid te nemen niet alleen serieus had genomen, maar ook had geluisterd. Zonder te oordelen, zonder te proberen uit alle macht om mij aan iets vast te houden waarvan ik op dat moment al afscheid heb genomen. Dank je wel. Oké. Diep respect, Victor. Dank je. Wat ik wil weten is eigenlijk van, je hebt die zelfmoordpoging gedaan. Ja. Je wordt wakker in het ziekenhuis. Wat was je eerste gedachte van mislukt of dankbaarheid? En hoe sta jij nou tegenover treinen? Treinen. Ja, dat is grappig dat je dat vraagt. Nou ja, om even met het eerste gedeelte van de vraag te beginnen. Je wordt wakker in het ziekenhuis. Dankbaarheid? Nee, absoluut niet. Nee. Een arts heeft ooit tegen mij gezegd, kort daarna, u had 1 probleem, een psychisch probleem, en nu heeft u 2 problemen. Nog een lichamelijk probleem erbij. Ja, je zou kunnen denken, maar je bent toch dankbaar om nog te leven? Nee, je bent zo vastbesloten van je eigen beslissing dat je niet door wakker te worden in een ziekenhuis in een lichamelijk nog slechtere situatie überhaupt daartoe zou kunnen komen om dankbaar te zijn. Integendeel, je denkt er alleen maar aan hoe kan ik hier zo snel mogelijk uit. Dus ik denk dat hoe kras het antwoord ook is, dat duidelijk overkomt hopelijk op die manier. En hoe sta je tegenover treinen? Dat vind ik wel een leuke vraag. Nou, ik reis wel graag met de trein eigenlijk. En ik moet dat zeg ik nu heel makkelijk, maar ik heb in het begin treinen gemeden in zoverre dat in een trein stappen op een station zijn. Die eerste paar jaren doe je dat niet. Nee. En ik denk dat dat ook normaal is. En elke keer als ik die bewuste trein of dat type trein zie langskomen, dan realiseer ik me van, daar heb ik onder gelegen. Ja. En zeker als ik vlakbij een spoorlijn sta, ik kan zelf auto rijden, en dan rijdt een trein langs en je ziet met name ook de grootte van die wielen, dan denk ik wel eens van wow. Maar ik kan dat nu in alle rust zeggen, het is nu 12 jaar, 13 jaar later. Mm-hmm. Maar het is niet dat ik bang ben van een trein of een trein uit de weg ga. Nee, maar ik zal het nooit vergeten. Nee. Oké, dankjewel. Oké.
Hi Victor. Hallo. Ik ben Jo en Hallo, Jo. ik heb jou gemaild. En ik heb mijn echtgenoot verloren 10 wauw, jaar geleden. geweldig dat je er bent. Ja. Ja, dankjewel. Alleen, jij hebt net mijn vragen waar ik de hele week op heb zitten studeren, heb je al beantwoord. Maar ik wil wel zeggen, dank je wel dat je er nog bent. Ja, ik vind het fantastisch dat je bent gekomen. Ik kan me heel goed herinneren de mails die we hebben gewisseld. En ik heb heel veel e-mails gekregen en ik probeer iedereen tenminste 1 keer persoonlijk te antwoorden. En ik kan me dat goed herinneren dat je me hebt geschreven. En ik vind het fantastisch dat je bent gekomen. Ik ook. Ik ken je verhaal, maar het is geweldig. Dank je wel, dank je wel. Echt bedankt. enorm bedankt. Ja, Oké. enorm bedankt. Wilt u meer informatie en reacties zien? Ga dan naar rechtuithethart.kro.nl. Lieve donor, mijn hart klopt tussen jouw longen. Het klopt voor mij, maar ook voor jou.